Ik denk dat een protomeisje het waar van jou het wel noffelijk vonden. Even wat minder zinnen, even wat minder hege temperaturen, maar het weer nog wel een ware dag. En ik hier nog een koeltje staan van de midje. Ja, en dan de komende dagen rustig waar en weer het tige warme simmerwaar. En de onstabiliteit van jou het, nou die blijft jou ik nog wel even en zal de komende dagen nu terug weer komen. Het waar. Joen en vannacht. Joen is nog kans op een enkele rein- of tongerbui. Ik denk verderop de provincie de meeste kans of de meeste actieve buien. Het kust- en watergebied liet je wat meer boeten schatten blijven. Dan terug naar vannacht. Eerst nog een enkele bui, vooral in het oostelijke pad. Maar verder ik wel droeg waar. En de opklarings komen. En de temperaturen 15 of 16 graden. De wind uit het westen en het zuiden waai zwak of matig. Morgen, daar komt Westerndaai. Een dag met tige warm simmerwaar. 24, 24 graden direct onder de kust. En zo'n 26 tot 28 graden verderop de provincie. De hoogste temperaturen in het oosten. En ik zou het al tige warm maar de zinnen erbij, maar zat nou liek ik droeg waar. En de wind, zwak of matig, weer net volle wind uit west tot zuidwest waai. In de joentijd is het nog warm. In de nacht is het 18 of 19 graden. En dan zetten we terug naar het fruitsjoch. Vreed, een dag met tige warm simmerwaar. Gemiddeld zo'n 27 graden, dan plakken misschien wel 29 of 30. En via de zinnen, bewolking in de joentijd in de nacht, stevige buien. We konden ze op tonger, hagel en mist zitten. En dan terug naar sneeuw, best zo'n 27 graden. Hoe daar droeg, in de nacht weer een aantal rein- of tongerbuien, hield ik van die joen. 27 graden op sneeuw, maar een enkele bui. Maar wel de simmerwarmte hield ik nog. En al deze dagen net volle wind. We moeten morgen maar weer even in het simmerwaarsje.